Oké, deze is voor Albert, zijn favoriete movie. De reden waarom hij het water ingaat met een Uzi, of gewoon eigenlijk niet. Hij gaat er niet eens in omdat hij het gevaar weet en hij is bang voor die vin. Maar ik ook, het is no joke. Deze modderblap en hij maakt je zo dood. Aan de coast van Amity Island in de zee is waar onze vriend Jaws domme mensen op eet. Deze haai is iets groter dan normaal en daar komen ze later pas achter na een val. Ze dachten hem te hebben, maar dat was hem niet. Want deze haai had in zijn maag geen human niet. Op onderzoek uit in een kleine boot vinden ze Jaws en Jaws is de boot. Hij stapt een hap de boot op en eet de man erbij. Maar dan gooit iemand de scoop meteen in zijn bek en bij hij. Durum, durum. Hap, hey. En bedankt voor het kijken van deze video over een classic film Jaws. Durum, durum, durum. Hap, hap. Wat vond je ervan? Laat het me weten door een like te geven en in de reacties zeggen wat je ervan vond. Laat me ook gelijk weten in de reacties welke film je de volgende keer wil gaan zien. Dit waren in ieder geval een paar mensen die Jaws zeiden. Hey, dit shirt is een beetje klein. Smalle shirt. Ik kan niet zeggen dat het een van mijn lievelingsfilms was, omdat ik er fucking bang voor was. Ik heb echt een verschrikkelijke scheidhekel aan haaien, omdat ik er gewoon zo erg bang voor ben. Maar ik vind het toch wel toffe beesten en ik vind ze best wel mooi eigenlijk. Het klopt niet echt. Bang, mooi. Nee. Wat vind jij van haaien? Laat het me ook even weten trouwens. Ook is het niet vandaag, maar morgen de verjaardag van mijn buddy Ria's. Weet je wel, die gast waar ik de rimies mee doe? In ieder geval eentje, maar toch. Dus nu kan je dit verwachten. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de glorie. Ja, in de glorie, ja, in de glorie, ja. Hiep, hiep, hoera! Hiep, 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 hoera! Hiep, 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 hoera! Gefeliciteerd, Ria's. Ik ga zo lekker sushi met hem eten en een biertje doen en sake erbij drinken. Sake! Sake? Sake! Dat is een warm alcoholistisch drankje. Alcoholistisch. Dus dat, ja. Feliciteer me ook even gewoon. Zijn naam spel je als R-I-A-A-Z. Oké, ik heb weer genoeg gezegd volgens mij. Soms is dit praatgedeelte gewoon langer dan het nummer. I don't care, I love it! Ik hoop jij ook. Oké, doe je! Later! Hey. Natuurlijk gaat de enige black guy eraan. Of dat wordt gehind, want zijn arm is er afgegaan.